In één keer dat absolute punt mijn meidje dat we promoveren. Spelers voor de krebbels, spelers zitten op de grond, spelers zijn verslagen. Voorlopig maar we constateren dat Cambuur een valse start belibbert. En het is absoluut teleurstellend. Het wachtje is nog op luchtpuntjes, maar om eerlijk te wezen heb ik ze bij Cambuur nog net voor. Want het staat ook niet, ja, dan kon het een vervelend seizoen worden. Dan ligt je dan een kisten omdat je een keer verliezen, een paar keer verliezen, dan moet je strijden. En strijden met je nou. Zo, dit is een mooie assist. Wat een redding van Thijs Jansen. En dat is weer die geweldige keeper. En dan komt er het schot. Wat een schitterend doelpunt is dit steeds. Dit is scoren, dit is de punten pakken, dit is wat je graag willen. Je kroepert in de boppers te plakken hoor. Uiteindelijk wordt Cambuur treden van de eerste divisie. En mij de Ljouters haar opmeisje van het nijgezetje van dit seizoen.